gedaan, man. Monsterlijk, hè? Monsterlijk. Zo! Echt goed. Het is ook nog wel aardig comfortabel, hè? Ja, het is heerlijk, airco. Niet Genieten. superkrachtiging. Yes, man. Yo! Dit is lastig altijd. Een beetje over de curve zo. We roken heel erg. Ja? Rook heel erg? Oh, hier, luchtmassameter. Ja? Ja. Oh, kut. Waar ligt die? Daar. Nee. Uitstappen? Nee. Hè? Nee, ik stap niet uit. Ik stop niet meer. Kut, ja. Oh. Wat? Dat is jammer.